vogelspotters, want die kunnen dit weekend hun hart ophalen. En nou ben ik zelf geen vogelspotter, maar ook zo ik kan... Zo zie je er wel uit. Ja, vind je dat? Ja, dankjewel. Ja, nou, ik weet niet of dat een compliment is, maar we doen het er maar mee. Ik kan er in die natuur ook wel gewoon van genieten. Dat het dan muisstil is en je ineens dit hoort. Zo kennen we die geluiden in onze mooie natuurgebieden, maar het scala breidt zich meer en meer uit. Is uw blik bijvoorbeeld al gevallen op de bijeneter, op de steltkluut, de hop of de Orfeus-spotvogel? Ja, exotische vogels die je normaal gesproken niet ziet hier in Nederland. Maar zo zeldzaam lijken ze niet meer te zijn. Ze broeden normaal in Zuid-Europese landen als Spanje en Frankrijk. Maar vanwege de heftige droogte daar zijn ze nu naar ons land getrokken. Het lijkt hier ook wel Zuid-Spanje deze dagen. Maar goed, kennelijk nat genoeg om een nestje te bouwen. En dat is dan weer reden genoeg voor die amateurvogelaars om volop op speurtocht te gaan. Ik zie nu een paar rotganzen. Ook mooi. Als je een zeldzame soort wil spotten, moet je vooral heel veel geduld hebben. Sowieso, vogelen begint bij het luisteren. Maar je wordt altijd beloond. Ja, dus dit is hem. Dit is de steltkluut. Dit is het vrouwtje, dit is het mannetje. Het is een hele sierlijke vogel, dus hij staat heel hoog op zijn poten. En ja, het is een echte wereldreiziger. Dus het is natuurlijk aan de ene kant niet zo heel goed teken dat ze helemaal hierheen moeten komen. Maar aan de andere kant, ieder nadeel heeft voordeel. Het is ook leuk dat ik ze dan misschien kan gaan zien. Helaas nog geen steltkluut. Maar voor de steltkluut heb je geduld nodig. Ik zou er wel uren voor kunnen wachten. Ik denk wel 3 uur. Maar als je hem dan ziet, dat is prachtig, hè? Ja, ik word er helemaal rustig van. Heerlijk. Ja. Het geluid. Ben jij een vogelspotter? Nee, ik ben geen vogelspotter. Zo zie ik er toch ook niet uit. Bedankt, Wout. Nee, maar ik hoor net die vogel. Dat is natuurlijk ook het teken van het voorjaar. Hè? Dat je 's ochtends buiten komt en één keer denkt, hey, ik hoor allemaal vogels. Ja. En dat het überhaupt licht is als je wakker wordt. Ja, ook dat, ja. Heerlijk. Maar als ik dit dan zo zie, dan denk ik, dit zou ik ook moeten doen. Ik denk ik dat zou het helemaal, weten. Helemaal rustgevend zo zen is, toch? Ja, ja. Ja. En het is lekker weer om dit te gaan doen.